Het parkeerterrein Tjerk Hiddes in Haans. Voor de meeste eilandgangers het plak om de autodel te zetten. Maar het is te liets. Het is een piekprobleem, dat was het altijd wel. Maar wat je tegenwoordig steeds meer ziet is dat die piek zich verbreedt. Mensen nemen breder in het jaar vakantie. De eilanden organiseren steeds meer leuke dingen, leuke evenementen. Ja, en dat zorgt gewoon voor flinke toeloop naar de eilanden. Dus veel auto's. En die auto's moeten geparkeerd worden. En dat is inderdaad toch wel een probleem in zo'n klein stadje als Hallingen. De capaciteit moet uitgebreid worden. De gemeente wil alle auto's van eilandgangers aan de noordkant van de stad hebben. Zowel de basiscapaciteit als uiteindelijk ook de overloopcapaciteit voor die pieken, die moet hier in deze omgeving aan de noordkant van de stad gebeuren, afgehandeld worden. In de tussentijd zou dit oude fabrieksterrein van Spaansen tjenjematten als oerrindterrein. Het Spaanse terrein is geschikt te maken als parkeerterrein, maar dat is maar een tijdelijke oplossing. Nee, dat is voor ons niet een goede oplossing. Punt 1 is het daar natuurlijk, de omgeving is wat teer. En de drukte die dat toeneemt. Het is natuurlijk een mooi plakje daar bij het kanaal. Daar lijkt ook nog een jachthaventje. En de rest, ze zijn met de N31 bezig, gaan ze bezig. Dus het is allemaal drukte dan. Jonken de PvdA is ook de partij Opa Poertjen op het broeken van het Spaanse terrein. Die partij wil het liefst dit tijdelijke terrein vast in gebruik nemen. Ja, altijd één kans. En ik vind er ook juist, dat is het buitencentrum. En dan blijf je bij het centrum en dan zit je vlakbij bij de boten van Doeksen. En er zijn wel terreinen nog ten noorden van Zegeddes, onder meer van Drijfhout, die altijd daar 4 jaar heeft gefunctioneerd als parkeerterrein. Ik vind dat het zo zou moeten dat we daar iets zoeken. Komende Tuesday praten Ria van Haans over de plannen van de gemeente.